Hallo allemaal, ik ga jullie uitleggen hoe je met de rekenmachine de oppervlakte onder normale verdeling kan berekenen als het niet bij mooie vuistregelgrenzen ligt. Dus met die vuistregels kun je een hele goede schatting maken over stukken onder die normale verdeling als het maar precies bij die grenzen mu plus min 1 sigma plus min 2 sigma ligt. En dat is natuurlijk vaak zat niet het geval en dan wil je toch het kunnen berekenen. Nou, gelukkig, als jij mu en sigma weet, dan kan je rekenmachine je verder helpen. De functie die precies die grafiek beschrijft, zit in je rekenmachine. En die kan bij twee willekeurige grenzen uitrekenen hoeveel procent, of eigenlijk decimaal getal, hoe groot die oppervlakte is onder die normale verdeling tussen die twee grenzen. Dus om maar een voorbeeld te geven, hier zie je een normale verdeling. Dan moet natuurlijk al bij zich gezegd worden dat het een normale verdeling is. Ik zie hiernaast staan dat het gemiddelde 200 is. En de standaardafwijking 30. Ik heb die met een stiplijn een beetje aangegeven waar mu ongeveer zit. Dat is niet zo belangrijk. Maar ik heb hier een gebied aangegeven van 179 tot 208. En ik kan me afvragen, waar zit nou, of hoe groot is nou de oppervlakte, hè, tussen die twee grenzen in? Ik zou een schatting kunnen maken met de vuistregels. Nou, laten we eventjes een beetje over nadenken. Als we gaan nadenken waar die vuistregelgrenzen zitten. Nou, plus min 30, daar zit het dus bij 170. Hier zit er eentje. Daar zit nu min 1 sigma. En bij 230, daar zit de ander. Nou, dit lijkt daar niet zo op. Dus sowieso, dit stukje wat hier rechts van het gemiddelde zit, dat is eigenlijk te veel als je met deze vergelijkt. Maar dat zou wel misschien hier een beetje in kunnen passen. Dus mijn schatting zou zijn, als ik dit stukje afknip en die oppervlakte maar hierin prop, dan krijg ik ongeveer dit stukje te zien. Tussen mu min sigma en mu zelf. Dat is hier ongeveer 34%. Dus ik zou een soort schatting kunnen doen van, nou, ik denk dat het in de buurt zit van de 34%. Ja? Dus hoeft niet, want je kan het precies uitrekenen met de rekenmachine, maar soms maak je een typfout op je rekenmachine en krijg je een totaal ander getal. En als je van tevoren hebt nagedacht en denkt, nou, het zou ongeveer 34% moeten zijn, en je krijgt een totaal ander percentage, dan ga je toch misschien eventjes checken of je iets fout hebt gedaan. Dus een schatting maken met vuistregels is best handig. Wat we gaan doen, pak je rekenmachine erbij. De meeste van jullie hebben deze Texas Instruments, 84. En je zoekt eerst even op waar Dister staat. En Dister staat in het blauw boven de VARS-knop. Dat betekent als je die wil krijgen, dan moet je eerst die blauwe knop doen. De second knop, voor de tweede opties, zeg maar. En dan VARS, de second VARS. Dan krijg je distributiemenu. Distributie gaat over hoe dingen verdeeld zijn, zoals de normale verdeling. En dan willen we optie 2 hebben. Let op, optie 1 gebruiken we hier niet. Dus niet normaal PDF, maar normaal CDF. Als je die optie 2 kiest, dan kom je in een minuutje en dan moet je wat getallen invullen. Misschien staan er wat getallen, maakt niet uit, gewoon overeen typen. Er staan vier dingen, lower, upper, mu en sigma en dan paste. Paste, dat is niet zo moeilijk. Maar lower en upper, dat zijn de onder- en bovengrens van het gebiedje dat jij wil bekijken. Dus ondergrens is 179, de bovengrens is 208. Uiteraard mu 200 en sigma 30. Als je nu op paste gaat staan, van plakken, dan plakt hij dat in de functie, die vier getallen. En dan zie je de volgende regel in je gewone rekenscherm. Daar staat normal CDF van normal, ja, normale cumulatieve distributiefunctie. Ja, dat is eigenlijk wat het is. En dan staan die getallen erin. En je kan het uitrekenen, dat komt ongeveer uit 0,363. Dus iets meer dan 36% zou je kunnen zeggen. Dus met die vuistregelschatting van ongeveer 34%, nou, zet je het niet zo ver vandaan. Het kan natuurlijk ook zo zijn dat je niet tussen twee grenzen een oppervlakte wil weten, maar bijvoorbeeld alles kleiner dan 208. Dus niet dit gebied, zo, maar gewoon echt alles hier. En hoeveel is het dan? Nou ja, in principe een heleboel hiervan kun je opnieuw invullen. Alleen de ondergrens is dus geen 179 meer. Dus ja, wat moet je daar dan voor invullen? Nou, dan kan het best zijn dat het over lengtes gaat. Dus dan zou je zeggen, nou, 0 is de kleinste lengte die je hebt. Ja, in het echt wel. Bij het wiskundig model moet je altijd gaan tot min oneindig. Nou, min oneindig kan wel niet op je rekenmachine. Maar min oneindig kun je wel een heel groot negatief getal invullen op je rekenmachine. En dat is min 10 tot de 99ste. Dus dat zou je kunnen typen. Dus min 10 tot de macht 99. En dan ga je eigenlijk tot het grootste negatieve getal wat op je rekenmachine past. En dat is natuurlijk
voor zoveel cijfers achter de komma helemaal prima. En als je dat dan invoert, dan staat hier dus min 10 tot de 99ste. Dan komt er nu een andere oppervlakte uit. En dat zul je zien, dat is dan, eventjes checken, 0,605. Uiteraard meer. Ook hier had je een voorzichtige schatting kunnen doen. Je weet, het is in ieder geval meer dan de helft. Het zit voorbij het gemiddelde, dus meer dan 50%. Maar het zit nog niet bij die vuistregelgrens van 84%. Dus grofweg kun je zeggen, nou, ik verwacht iets tussen 50% en 84%. Nou, en dat komt er dan nog uit. 60,5%. Nou, dit is eigenlijk het enige wat je hoeft te weten om de functie Normal CDF te kunnen gebruiken op je rekenmachine. Maak dus handige tekeningen als je een stukje tekst hebt met wat gegevens in. Geef de muur sigma aan. Geef de grenzen aan. Arceer je gebiedje. Dat soort dingen, dat helpt allemaal. En soms moet je een beetje een slimmigheidje toepassen. Want ik kan me ook bijvoorbeeld afvragen hoeveel er nou zit. Nou, als ik hier die 179 heb. En hier heb ik bijvoorbeeld 225. Hoeveel zitten in die twee rode gebieden samen? Ja, dan kan ik natuurlijk twee keer dit doen. Maar je kan natuurlijk ook eventjes nadenken. Wacht even. Het geheel is 100%. 1. De oppervlakte is 1. Dus als ik nou gewoon ga kijken hoeveel hier tussen zit. Dat zwarte gebied. En ik trek dat van 1 af. Dan ben ik er ook. Ja. Dus dat kun je ook doen. Nou, succes met de opgave.